Goeie, dit is het oorlogsjournaal van een Simmers Skielge. Wat hebben wij in ons programma? Een paar Belgen die een wilde Russische bruiloft organiseren. Hoe medig kan een massagesalon wezen? En theater pakt uit in de polder met een fantastische voorstelling. Opvallend is dat er in de vaststellingsoporen een soort bruloften voorkomen. Het is dan ook het festival van leefdes en relaties. Een hele bijzondere voorstelling is die van 3 Belgische zeilskippen. Een wilde Russische bruiloft op muziek van Stravinsky en teksten van Tsjechov. Ronnie Porter nodigt hem zelf uit om op dat feest om te scoren. Ik zou tegen u kunnen klappen. En bij jullie is klappen in de handen klappen. Maar bij ons is klappen ook spreken. Ja, precies. Fijn dat u erbij bent, zeg meneer. Alles goed? En geniet ervan en laat het smaken, hè. Cadeau. Ah, gastjes, daar ga je daar. Dat is heel fijn, dankjewel. Dat is goed. Hallo, alstublieft. Welkom op het feest. En lokweenske zeggen wij. Wat zei je? Lokweenske. Dat zeggen wij bij wijze van felicitatie. Ah, dankjewel. Oké. Je bent zelf trouwd? Nou, ik ben net trouwd, maar ik hou je wel een vrouw. Oh zo. Ja, ik ben vrij dat jou zou wat lieket aan bruiloft. Nou, zijn bruiloft net. Nee? Nee, ik maak gewoon een bruiloft mee, maar er komt ook een slokje bij. En ik wil zang, maar een beetje joors. Beetje hoors. Ja, een beetje joors. Ging de hier ruzie. Wat krijg je hier wel? Ja, dat krijg je wel. Ja, je krijgt van alles. De zeilskippen Walpurgis, de Rovers en het Spectra Ensemble hadden handen in inslag voor deze productie. In het eerste part docht het publiek echt mooi. Vond je van het stuk? Ja, ik vond het geweldig. Ja, wij zeiden de muziek vinden we moeilijk, lastig. Maar het spel en alles bij elkaar, ja, het was echt grandioos. Genieten. Fantastisch. Fenomenaal. Of u uw bruiloft ook zo hebt gevierd? Nee. Wat bekeerde er aan dan? Dat was iets anders. Dat was iets anders. Ja. Wat vond u ervan? Ja, geweldig. Ja, geweldig. Ja? De muziek was geweldig. Het koor was geweldig. Van mensen die gestrest rijden van al die voorstellingen die ze belongen maken, binnen er ook mogelijkheden om die stress weer kwijt te rijden. Een succesnummer is een melige massagesalon bij Formeren. Meligheid viert heegtij in massagesalon annex het Paardenmuseum op de Prairie in Formeren. En de belangstelling is groot, want het is er elke dag smoordrok. Welkom lieve mensen in het eerste Pony- en Paardenmuseum hier op de Schelling. Wat we hier aan de linkerkant hebben is een fotogalerij met alle bekende PP'ers die ooit op de Schelling gesignaleerd zijn.
Jarenlang hebben onze paparazzi erover gedaan om dit beeldmateriaal bijeen te krijgen. Het is nooit eerder gepubliceerd, dus u heeft hier een primeur. Neem gerust alle tijd, kijk of je eigen favoriete tussen hangt. Ik kom zo bij u terug. Veel plezier. In het museum daar vertellen we de mensen van alles over wat er al je misgaat in de wereld met de My Little Ponies. Mensen schaffen zich vaak samen een pony aan en die beseffen zich helemaal net dat een pony eigenlijk een gezelschapsdier is. En dan worden ze aan de kant zet, op de stritten zet. En die ponies die zijn vaak zo in de problemen rekken. Die rek je aan de drugs en aan de drank en in de prostitutie, in de ponyverhoer, overal. En wij vangen ze hier op. En wij willen de mensen daar heel graag wat over vertellen. Buiten hebben wij daar een kudde My Little Ponies in een natuurlijke, zo goed mogelijk nagebootste natuurlijke habitat. Als we zo meteen gaan kijken in de ponykijkhut, is het van groot belang dat je er niet te dichtbij gaat. Want dan zouden de ponies eventueel kunnen schrikken. Sta er ook niet te ver vanaf, want dan zie je zelf niks meer. De houding in de ponykijkhut is als volgt. Je gaat met je handen op je rug en zo kijk je naar de ponies. Lieve gast, welkom bij de audiotour van het My Little Pony Reservaat op de Schelling. Welcome to the audiotour in the My Little Pony Sanctuary op de Schelling. Het is zo verschrikkelijk druk. Wij gaan ons eigen succes ten onder van de week. Ja. Echt weer? Echt weer, ja. We hebben het paardenmuseum, dat blijkt gewoon de hit van de oeral te wezen. We hebben het er ooit bijbetocht voor de mensen die het wachten op de massages. Maar er zit nu weer een chef binnen voor de audiotour. Ze komen hier echt met groepen tegelijk binnen. Net alleen voor het museum, maar ook voor de massages is de animo grut. Van 10 en tot 11 draaien zitten helemaal volboekt. Ik ben de hele week daar ken je niet meer bij. We moeten heel veel een nevenkeepje. Je moet in de binnen? Ja. We zijn bijna over het paard getild, maar krekt nog net. We hebben een 2-sporenbeleid hier. En het stukje van de massagesalon, dat is ook niet nieuw. Want dit was nu de 4e keer. Dus er zijn ook al heel veel trouwe salonklanten die toch ook al elk jaar weer terugkomen. Wat dit jaar wel nieuw is voor de algehele ontspanning, is dat ze nu ook uitkijk hebben op een pony hier beneden. Heerlijk. Dat is een zielig verhaal hoor, al die paarden. Ja, een paardenverhuurbedrijf. Geweldig, ja, ik vond het heel super. Ja, uniek. Heel leuk gevonden, zoiets. Ja. Erg leuk. We hebben zoveel voorstellingen gezien waar paarden in voorkwamen. Paardgerelateerde voorstellingen? Ja. Maar goed, als paardgebruik verantwoord is, hebben wij daar niks op tegen. En dat is ons doel. Verantwoord paardgebruik? Ja. Ja, dat staat voorop. Studenten drama van de Noordelijke Hogeschool van Ljouwert die kregen de opdracht om met Eilanderbeen een theaterstuk te maken. Een hele tour, want de leerlingen van het Skilger Jou van Mitslaan die hebben net zo volle mee overal. De voorstelling is eigenlijk alleen nog toegankelijk voor familie, maar wij mochten er ook bij wezen. Verspreid door 6 locaties in de Duinen bij Formerum spelen de leerlingen van het Skilger Jou verschillende scènes over opgroeien en argewaasjes. Dingen afpakken. Bemoeizucht. Lange rijen in de winkels. Niet op stap mogen. Vroeg op bed moeten. Ruzie. Studenten van de NHL hadden jongeren in groepjes geregisseerd en begeleid. Oh shit. Oh nee. Ah. Had die band dan iets met theater of met oeral? Of Nee, helemaal niet. Nee. Hoe kan dat? Nou, de meesten hebben er, ik weet niet of het van huis uit is, maar een beetje een hekel aan. Want het zijn altijd heel druk. En vanuit, als zij dat beargumenteren, denk ik, dat snap ik dan ook wel. Want dan zeggen ze van ja, mensen maken overal rotzooi en je eigen eiland zit vol. En je kan niet meer over je eigen fietspad, want je kan door alle drukte nergens langs. Dus nee, ze vinden het toch vaak wat, niet zo leuk gewoon. En nou, dat is zelf mooi. Ja, dat is wel heel leuk. Want ze vinden het wel in het begin, we moeten theater doen. Maar dat ging al heel snel om. En ik heb het idee dat echt de meesten het toch wel heel erg leuk vonden. Dus wie weet hebben ze nou een beetje ietsje meer van, dat ze theater misschien wat meer gaan waarderen. En waarom we hier nog meer zijn, is om te paardrijden en om indringers weg te jagen. Hoe vies het? Ja, leuk. En wat heeft het verdiend om dit zaak voor nodig te krijgen?
Ja, we moesten zelf alles verzinnen en zo. En oefenen met de paarden. En hier naartoe met de paarden, gisteren oefenen. Maar ook met mensen oefenen vooral. Ja, en toen is het zo wel ontstaan. En hoe lang hebben we de route in? Een week. Nou, ik vind het wel leuk zo, helemaal hier zo in het landschap, in Duin. Het is toch wel een mooie plekje zoeken voor die stukjes op te voeren. Ja, pas goed in de oeral? Ja, ja. Zie ik nog horen vaststellings of liet je dat wat gaan? Nou, dat laat ik wat gaan, ja. Ja? Uit hunzelf zullen ze het heel klein doen. Zullen ze heel klein dingen vertellen van ik wil graag dit worden. Ja, nou is groot, weet je wel. Nou is met als je midget golf, wat kan je daarbij doen? En ga golven en doe dit. Dus het is voordoen en het is heel erg groot. En op die manier, ja. En dan komt het er wel uit. Ik ben er eigenlijk heel tevreden mee. Dus dat is wel, ja. Over 10 jaar heb ik mijn eigen paardenhouderij, ben ik al getrouwd en heb ik een Range Rover Sport. Ik denk niet dat dat gebeuren gaat. Nee? Is dat niet realistisch, mem? Ik denk het niet. Nee. Het zou wel heel leuk wezen. Ja. En oors is altijd nog een opleiding drama doen. De minuut van het theater is dit keer wat langer, want ze zijn klaar voor de voorstelling. Kijk, het stuk, we gaan spelen op 2 locaties. Hè? Hier is de eerste deel en de tweede deel is over de dijk. Jon, klaar om te zijn erin? Jongen, hier. Het is een voorstelling over liefde en over accepteren van je lot. Het gaat over een man die heel graag kind wil om zijn lijn door te geven, maar hij is onvruchtbaar. Zo is het naar dokter wat. Ach, wat weet die ervan? En zijn vrouw besluit hem gelukkig te maken. Maar het lijkt me beter dat ze net de gerris jongen. Nee, ik denk dat het beter is dat ze net de gerris jongen. Welke heb je vinden? Leren. Er zit een Chinees om een hoek bij de bank. Daar wacht ik op die. Ik wil alles wat mijn het en ziel en lichaam maar bedenken kind waan om hem lokkig te maken. In het eerste deel zijn ze circusartiesten, in het tweede deel zijn ze boeren en in het derde deel dan zijn ze schippers. En alle 3 gemeenschappen waar doorgeven van vader op zoon heel belangrijk is. Ik hier juist er zo'n grappig geval. Juist een man aan de breedtafel, zei Elwin. Ik had het idee dat ik wat doen had. Zei die horen Eddie. Die bien haar stokken nodig. Nou krijg ik zo uit, dus in die bien hem erop. Ja, kijk jongen, als je... Dat bedoel ik nou, als je zei had goede bloemen. Ik bedoel, de hoesten tegen gewoon nooit te zien dat de tweeling het schoffel had. God, mijn god, jongen. Nou, hou nog maar op, hè. En de man die moet leren accepteren dat dat niet kan en dan zijn leven anders gaat lopen dan hij altijd gedacht heeft. Maar dat het ook waard is. Het is eigenlijk een hele mooi einde. Wat zei ze daar? Ja jongen, dat is toch goed. Dan komt hier een liedje pop in de huis. Er is hele bijen in dat stapbladje. Dan zie je een bij opgroeien dat de hemel ontdekken zal. En dat de hind aan de kant trekken. Beziek je voor te gaan. Ik ben net van gedachten veroren dit hier. Dit is het been van Joe Saul en ik zal hem beschermen door dit been. Ik was kalkje die Victor. Mordien. Ik hoor van die. Ik ken net voor het keer. Joe Saul, het begint dadelijk. Ik had hem die zocht. Ik ben sabbeliet, dat is je best. Ik ben bang dat net op tijd waarom komen smoest. Wat is het met hij? Ik had hem die zocht. Ik had mijn water gekregen en ik vaar om middernacht uit. Wat, hij is toch dronken? Dronken? Nee, ik ben ziek. Dat is het, ik ben ziek. Hij is bij de dokter geweest. Ja, ik ga bij de dokter geweest. Een werkelijk fantastische voorstelling die ik nog op het Fries Festival te zien is. Dit weer het Oorlogsjournaal, de laatste helaas. Zorg ik even op uw site omroepfriesland.nl, want er zit nog meer materiaal van wat wij hier maken hebben voor de leerfebber. En dan winnen we juist nog bij een mini-concert van de Nits in de bos bij Vermeerum. En dan vonden we hem graag ik wat van zien litten. Wat mij onbelangrijk, bedankt voor het zien en nog een hele noffelijke jong. Like a trail leading me
back to the Dutch mountain. To the Dutch mountain. I met a miller on the back of a cloud. He was looking for the wind, but he didn't know how. I said, follow the cloud, it looks like a sheep still flying. In the Dutch mountain. In the Dutch mountain. Mountains! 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 Mountains!